Ik wil een gedicht voorlezen dat ik vertaald heb van, eigenlijk vertaald is uit het Braziliaans naar het Nederlands en ik heb het vertaald in het Maastrichts, van João Cabral de Melo Neto, een Braziliaanse dichter. En die geboren is in de stad Pernambuco in 1920 en gestorven is in 1997 in Rio de Janeiro. Ik heb gekozen voor een gedicht dat het de vormen van het naakt. De spin besteedt haar leven aan het weven van gordijnen, met de draad die ze spint uit haar persoonlijk speeksel. Noets om zich te bedekken en daarom zien ze haar fijn doen. Om de aandacht te verstrekken gebruikt ze haar weefsels. Ze weet te voorkomen dat haar werk haar verstrikt. Overal onttrekt ze het aan zichzelf, autobiografisch. En in veel minder tijd dan dat ze het weven besteedde, liet ze de sluier achter die haar neus bedekte. Slechts voor de helft is ze moeraslak gepantserd. Voor de cementenhelft de pannen van het dak. Want ondanks het dak dat haar bekleed van boven besteedt de moeraslak naaks. Naaks van huid gevuld. Haar huis heeft een dak, maar het geen vloer. Op haar blote veu valt ze in het moeras. En even onthuidt de boom. En de bewoner van het huis vermengt zich daaronder met al het slimmerige sliek. Het bies en de boom van elkaar doordrongen. Geen dier waardeert het naaks meer dan de ezel en het peert, tussen huikjes, die trouwens in Pernambuco in Brazilië nooit schroef zal gaan. Het rijzadel en het laszadel doen hem bijna stikken. En zo van ademhaling oog via de flanken gaat. En kijk wie ze zich rondwentelen in de slechte borstelwee. Eenmaal van de tuigenloom losgelaten binnen de omheining. Ze draaien zich rond, vertoenen ze alle tekenen van de verstikte, de stupen en het gereutel van astmaticus en drenkeling. De mens is wel het meest geklede en geschoeide dier. Eerst hoedt hij zich met stof en veld voor de omarming van de lucht. Dan met steen en kalk, gekleed in muur, verweert hij zich tegen de horizontale afgrond van de ruimte. Om de aarde te vermijden, let hij schön aan zijn veu en aan zijn schön kapetten en aan die kapetten vloeren. Hij bekleedt de straten en omdat hij al het bos niet kan bekleien, rolt hij om daar te kunnen gaan asfaltenleupers goed.